Minister van Openbare Werken is druk bezig met, het herstel van de schade aan overheidsgebouwen, welke is aangericht tijdens de protesten op 17 februari in de binnenstad van Paramaribo. Dit zei minister Riyad Noor Mohammed vandaag aan reporters voor aanvang van de ministerraadsvergadering. De bewindsman merkte verder op dat de schade is opgemaakt en daarop wordt ingespeeld. Ik denk dat ik voor het eerst dat meemaak, los van calamiteit waar we dat ook hadden. Dus mijn verantwoordelijkheid was als ministerie van OW. Toen ik begin kwam als minister, had ik gelijk bepaalde teams getraind in werking gesteld. Bijvoorbeeld een EHBO-team, een BAVP-team hebben we volop getraind. Eigenlijk primair voor het ministerie, niet voor de rest. En we hebben een crisisteam. En u kent die bekende flyers die ook nu bekend zijn als het crisisteam van OW. Zijn er als een boom omvalt of een brug instort, dan trekt dat team als eerste. Dus diezelfde dag heb ik de teams ter beschikking gesteld van de regering, vooral voor het parlement, om de herstelwerkzaamheden en de schoonmaakwerkzaamheden in de binnenstad op te starten. Vandaar dat je ook op een gegeven moment OW'ers zag, laat me het maar zo noemen, OW'ers zag in de stad om ready te zijn om schoon te maken, etc. Wat gebouw betreft, inventarisatie ook gedaan, staatsgebouwen zijn van OW. Dus niemand anders gaat dat doen. Wij moeten als eerste initiatief nemen. Dat hebben we gedaan. Noor Mohammed geeft aan dat er nu nagegaan wordt welke instanties zelf kunnen inkomen om de schade te herstellen. Waar het niet mogelijk is, komt het ministerie van Openbare Werken in. We gaan nu over tot kijken wie bijvoorbeeld het parlement is zelf bezig geweest. Dus het ministerie die het zelf kunnen doen, die gaan we binnen 24 uur proberen de herstelwerkzaamheden te doen na goedkeuring van de Raad van Ministers. Dus dat is de planning en daarvoor staat het ministerie van OW ook voor. Wij zijn verantwoordelijk voor alle scherven, rommels op straat, dat alles weer schoon moet zijn. En een tweede ding is wat staatsgebouw betreft, moet alles weer in orde. De bewindsman zegt dat de schade in de honderdduizenden SRD's ligt. Hoeveel het precies is, kon hij niet aangeven. Nu is het ministerie bezig met een aannemer om vooral de gebroken ramen en beschadigde zaken in orde te maken.